Ja, bij de Burgermeer. En het is hier hartstikke mooi waar. En wij zullen hier te Te zillen. Ja. We were in love with the sun, sipping on coke and rum. My head up in the clouds, but when I look back now, ain't nothing else I would do. Relaxed is. Ja, heerlijk. Voor mij betreft mij nog een beetje te waaien. Natuurlijk wel leuk. Wat is dit? We gaan oprennen. We winnen. Net bij. Spent those long hot nights until the sky turned blue. When I spent the summer on you. Maar krijgt waar ben je nergens bang voor. Ja. I spent the summer on you. When I spent the summer on you.